Dit is de plek waar we brainstormen en mooie materialen bij, want dan zie je van stoffen, kleuren en andere materialen waar we een huis of project mee inrichten kunnen. Het binnen drokke tijden voor Wenwinkel en interieurontwerpbureau Drent en Van Dijk in Dokkum. Zo'n maaien had ze een nieuwe showroom op industrieterrein Betterweert. Het bedrijf verkeert het designmeubels, jouwt interieuradvies en rjocht het ek voor kleine bedrijven in. Winkels, maar restaurants, zakelijk kan ook. Wij kunnen in principe een ruimte helemaal inrichten van A tot Z. Dus van vloer, wandaankleding, verlichting, meubilair. We hebben af en toe wel inderdaad dat iemand komt voor een lamp of zo. Maar het is vooral, iemand wil net even iets verder geholpen worden. Het bedrijf rjocht het allemaal van het begin al op online. Daardoor is het vooral de laatste jaren bot groeit. Het is ook echt een familiebedrijf. Begonnen door Anita Drent, met haar zoon Martin. Dat is echt bijzonder, ja. Bedenk je net, ja? Nee, dat is ontstaan. Omdat we toevallig een keer iets samen deden en dat weer wel heel leuk. En met dus online shop groeiden we. En inmiddels weer Martin zijn partner, Hilly weer er al bij kwam. En vorig jaar is mijn man erbij kwam. Ja. Dus het weer al een heel familiebedrijf. Van alleen de klanten uit de regio kunnen ze net besteden. Er is een soort vraag van mensen uit de rest van Nederland en België. En dat komt vooral door de exclusieve artikels, die het net zomaar oerol te krijgen binnen. We hebben ook vooral designklassiekers die wereldwijd bekend zijn of landelijk. Het is niet overal dat je dit soort meubels kan vinden. Vooral niet in het noorden van Nederland. Zijn we een van de weinigen die dit soort meubels verkopen of aanbieden. Het is een uniekere markt of een specifiekere markt waar we in zitten.